Nou, welkom. Ik zal beginnen met Andries voor te stellen. Andries is van Medical Team Nederland. En die gaat ons vanavond bijstaan als het misgaat. En het gaat mis. Dan weet je dat maar vast. Het gaat vanavond hartstikke mis. Dus hier ligt het Van Starkenborghkanaal, Prinses Margrietkanaal, hoe je het noemen wil. En er ligt zo'n laag drek en ellende op de bodem. En je gaat met je auto erin en je gaat wachten tot die vol is. En dan de deur open doen. Dat kun je wel vergeten. Hè? Punt 1 is het in het midden 4,5 meter diep. Er ligt zo'n laag drek. Daar gaan we natuurlijk niet op wachten. Dus de remedie blijft. Zo gauw die auto in het water ligt, in overleg, goed organiseren, eruit. We doen hem vanavond wel even. Dat je toch het gevoel even hebt van hé, wat gebeurt er nou als die auto helemaal vol loopt. Yes, mag ik de eerste 2 slachtoffers uitnodigen? Jongens, grapje hoor. We hebben geen slachtoffers hè. We zijn vanavond aan het oefenen. Maar je bent straks wel slachtoffer van een auto die in het water ligt. Ja, dan maar eens. En doen we rustig de gordel om. Weet je me nog van de vorige keer? Het uitlijn. Dus ik doe dus mij deze hoorn, deze. En net die pakken, die. En dan met die hoorn drukken zoveel mogelijk in het hoekje. Ja, dit is gewoon zo. Ja. Dus hoe verder je hier bent, hoe groter die hefboom wordt. Goed luck. Komt-ie. Nou, doe best mee toch? Anja, wat is? Toen ging je 20 meter onder water of zo. Dat wist dan. Ik wil lekker wel even wat langer onder water toch? Even paniek ervoor krijgen. Ik heb wel even dit gewoon. Ik dacht van, dat mag wel een goede moment ademhalen. Maar we zijn er wel even terug. Ja, het is wel heel belangrijk om op zulke dingen goed voorbereid te zijn voor als het in het echt gebeurt. Dat vind ik wel heel belangrijk. En vooral in mijn dochter, dat ligt mij. Ik doe nou de wel los. Hoi. Hoi. Hoe komt het? Goed. Ja? Ja. Ik denk dat het gewoon heel veel helpt, zo'n cursus. Want ja, ik bedoel, als het echt gebeurt, je hebt niet zo'n cursus gehad en je weet niet wat je moet doen, dan kan het fout gaan. Het is een hele andere beleving, dat klopt, dan in Boetenwetter. Dat snappen wij ook. Maar goed, het Boetenwetter is net de oefening, dat is te gevaarlijk. We hadden het zelf wel oefenen in november om het zelf mee te mij zijn sturen en dat uitdragen te kunnen. Wat doet een auto nou eigenlijk in Boetenwetter? Nou, je bootst het nee, maar goed, het is natuurlijk wel warm wetter en helder. Maar we merken wel dat dit eng genoeg is van mensen, gekker hoeft het net. Maar ze vinden het een hele leerzame cursus. Het weten waar je het waar moet en proberen je intuïtie uit te schakelen, dat is de bedoeling eigenlijk. Want je intuïtie is gewoon, Paniek. ja, de Ja. broek vol poepen. Ja, dat wordt ambitie hè. Alle kleuren. Ja. Goeie. Goeie. Wat ben je onderaan? Ik kan wel maar de 100 keuring. Wie is het? De hond die moet er daar even uit en ik moet er ook even uit. Dat weet nou wel tijd. Dat rent er niet, dus Doe maar. ja, kom maar. Ik ga hier een drankzaak aan het maken.
En dan werd me ophouden en dan wordt men nog niet keurig. Juist. Dat 40 jaar niet. Ja. 40 hier. Ja. En mijn pa die heeft vroeger een tabaksfabriek. Maaidrank en zo. En dus we zitten al heel lang in 1930 die begonnen. En toen had een tabaksfabriek en in die tijd weer dat heel wat. Hè? Maar had je dus een feestje hier, dan moest je naar jouw familie daar. Ja. Ja, ik keek alles. Biertappen en fusten en ja, neem maar op. Het is wel een leuke zaak. Kijk, dat bent wel vrienden van mij. Die bent wel goeie mensen, hè? Maar ze zijn er verder. Vrijwilligers voor de sporthal. Goeiedag. Goeiedag. Ik ben aan het filmen voor Heer van Omroep Friesland. Oh ja, dat is correct wat. Ik krijg even niet. Ja. Dan heb je de juiste persoon op de juiste plek. En dit weer een verste klant van Ja, jou? dit is de slachter. Oh. En dit is de man die vertegenwoordigt in schoonmaakartikelen. Aha. Ja. Ja. Maar we hebben in Wokland. Als hij maar die honden erin kent, dan gaat hij er rustig denken. Ja. Maar wij maken het gehakt wat zout en dan verkocht hij wat meer bier. Maar ik heb een hele hoop mensen gelukkig maken. Ik verkocht ik staatslopen, dus hoor. Zonder prijzen. En ik heb mensen ongelukkig maken. Ik verkocht ik rokerij vanzelf. Die hakken maar ooit aan de drank binnen, dat is zijn schuld. Dat hij helemaal in de gaten. Ze zijn verslaafd aan het roken, aan de drank En dan ga ik. en aan het gokken. Nou hier. Oh ja. En die zet je op een film. Nou, nou, zak het wel aan, hè? Ja, die weer fantastisch, Heer.